De bank in Leunen was zaterdagavond decor van die bloedstollende Bassie en Adriaan scène. De mogelijkheid was aanwezig dat de Knullikes dit jaar geen nieuwe prins zouden krijgen. De scepter van de Knullik is gejaagd. Oh, Nu kan er geen nieuwe prins uitkomen. allemaal magisch. En gaat carnaval in Leunen niet deur. Oh. Hey, B2, zou ik nou de echte prins van mijn knalleke werden? Waarom hebben jullie niet het prinsenpak gestolen van mij? Wat zeg je, baas? Gaan we straks naar Polen? Ik heb nog de scepter van de knalleke gestolen. Drommels, drommels, drommels. Ik zeg toch, je zult toch het prinsenpak van mij stelen? Stommeling. Bal gehakt. Els kijken. Wat zeg je, baas? Kan je deze dan niet gebruiken? Hier. Wat kan ik nou doen? Wat ligt hier op de grond. Ja. Ja, hij is wel een beetje kapot. Hoi, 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 toch de hoi, scepter hoi, weer. hoi, hoi. We kunnen ze toch naar de prins laten uitkomen. Dat denk ik ook. Ik denk dat wij Vos Clint maar eens even moeten gaan bellen. Dat is een goed plan, Adriaantje. Inbrekers, Bassie, Adriaan. Kom Bassie, kom Bassie, kom! Inbrekers. Ho, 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 ho! Wegwezen jij, wegwezen! Oh, Adriaantje, Ik ga zit jou! hem in de schuur. Volgen jullie! Ik heb Clintje. Clint is onderweg. Vos Clint. Ho! Hij is er al. Hoi, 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 hoi. Joekske van Krom de Bocht pakken die instrumenten trouwens, dus jullie zitten helemaal niet klaar. Maar ik heb ook nog gebeld, Gijs. Nee, het is een man. Hij komt natuurlijk uit Leunen, dat weet iedereen. Maar wat hij nou niet weet, is dat hij achter de schermen ook wat dingetjes voor de carnavalsvereniging doet. Hij zit er niet bij, maar hij is getrouwd, hij heeft kinderen, hij is muzikaal. Oftewel, Prins Frank den Eerste! Wat hebben jullie allemaal beleefd? Ja, in zoverre nog niet zo heel veel. Een hoop geheim moeten houden. Maar dat viel al reuze mee eigenlijk. Dus tot nu toe valt het mee en het gaat nou pas beginnen eigenlijk. Prins Frank den Eerste! Dank je, mannen. Knallikers en knallikers. Ja, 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 ja. We werden gevraagd als prins en dan denkt hij, ja, dat is leuk. Carnaval is echt iets voor mij, vind ik geweldig. Maar om dan gelijk vuur aan te staan en ja, de kamer te trekken, dat is dan vers 2. En dan zei hij ook nog ja. Ja, en dan stond het er op een gegeven moment denkt van ja, wat moet ik nou? Maar in feite werd er gewoon niet een ja tegen gezegd. En we laten het maar gewoon over zijn komen. Maar één ding weet ik wel. Ik denk dat we daar hier met z'n allen, met alle knulletjes in de midden, met die geweldige mannekapel in Leunen, kent ze wel, komt er bocht aan de linkerkant. En met mijn mechje, met mijn kinderen en met mijn gaans familie. We worden denk ik een grandioos feest van maken dit jaar. De kinderen van Frank, die hebben er wel zin in. Wat vind je ervan dat je papa prins is? Leuk, En jij? leuk. Wat betekent voor jullie vastelavond? Nou, met name dat we het met z'n allen doen. Dus met de kleintjes ook op stap. En met kameraden, dat is elk jaar weer een geweldig feest. En de muziek uiteraard, ja. Met welke leus gaan jullie in het Knullikensland voorop dit jaar? We gaan voorop met de leus. Blazen dak eraf, ja juist! Ja, dat gaat het doen. Voordat Frank Jenneskes geïnstalleerd kon worden, werd er eerst nog op gepaste wijze afscheid genomen van prins Rob. Nadat hij veelvuldig gejonigd was, kon hij zich bij de oud-prinsen van Leunen voegen. Kunnen we even aftellen?
Hoi.